What a piece of junk. Ja, we zitten te wachten eigenlijk op deel 5 van Build the Millennium Falcon. Het probleem is dat degene die mij van de nieuwe magazines moet gaan voorzien, niet in staat lijkt te zijn om binnen een afzienbare tijd de rest van de magazines op mijn deurmat te laten vallen. Dus ik ben eventjes in een probleem veroorzaakt nu, want ik kan nu niet verder met de bouw. Maar er zijn wel een aantal dingen die ik nu alvast wel kan doen. Om te beginnen, dit onderdeel hier. Dat is de bovenkant van waar de kanon komt, de geschutskoepel komt. Dit onderdeel zat al bij aflevering of bij magazine nummer 1. En er is een probleempje met dit onderdeel. En verschillende websites hebben hier ook melding van gemaakt. En het is niet zozeer het feit dat dit oranje is, want dat is een kwestie van als het model klaar is, opnieuw spuiten en van kleur voorzien. Het probleem zit in dit hier, dit ding. Zoals je kan zien is het een cirkel met 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 spaken. Nou, dat klopt wel, het zijn 8 spaken, alleen op deze manier zit de spaak, een van die spaken, precies in het midden. Dus je ziet, als je dus dit richting is waar het schip vliegt, dan is dit en dit is dus in de lengterichting van het schip. En dit is dus precies in de, zeg maar, de oost-west of bakboord, stuurboord indeling. Maar het probleem is, in het originele model van de Falcon zit dus deze spaken niet op oost-west of bakboord, stuurboord en boeg achtersteven, maar een kwartslag gedraaid. Dus dit holletje hier moet als het ware naar voren wijzen. Nou is het een probleem, want dit onderdeel zit vastgelijmd in de hele schijf. Dus wat we moeten doen is met mesjes, en ik begin even met dit naaldje, de lijmlagen hier weg te krassen. Bij sommige heb ik gelezen, sommige uitvoeringen zit er hier en daar een druppeltje lijm dat je weg kan krassen. In mijn geval helaas zie ik dat over heel de lengte er lijm gesmeerd is door de fabrikant. Dus daar gaan we maar aan beginnen. Voorzichtig de lijm wegkrassen. Ik zou zeggen, spoel maar even door hoor. En daar hebben we hem. Oké. Nou, zoals je kan zien zit er behoorlijk wat lijm op. Dus dat zal ik er allemaal moeten af gaan krabben en veilen. Dat is redelijk makkelijk te doen. En daar natuurlijk ook moet ik hier even wat schoonmaken, want hier is ook een hoop lijm. Dat ook eens schoon krabben. En dan gaan we hem weer dadelijk terugplaatsen. Maar eerst moeten we dus even netjes de lijm ervan afhalen. Het heeft toch eventjes een tijdje geduurd. Ik moest heel voorzichtig zijn dat ik de boel niet zou breken. Men adviseerde ook om niet even de meest scherpste mesjes te gebruiken. Anders zou je dwars door de plastic heen gaan met je mes. En de bedoeling eigenlijk is dat je alleen maar de lijm moet wegkrabben en niet het plastic. Alleen in mijn geval staat het dus overal, dus ik heb het toch een beetje door het plastic heen moeten snijden. En dan gaan we nu langzamerhand schoonmaken. Zoals je kan zien zit aan deze kant zit hier een lipje. Die zit, even kijken, die zit aan de binnenkant zit die hier ook. Nou, dat lipje dus is niet correct, want als je dat lipje zou gaan gebruiken, dan zou je dus weer terugkomen op de verkeerde plek. Even kijken, dan zou je dus
hier komen. Nou, dat is niet de bedoeling. Hij moet dus dadelijk een deel gedraaid worden. Dus ik moet daarvoor het lipje ook even weghalen. Nou, dat ga ik dus ook even doen. En daarna ga ik het even schuren en veilen, dat het dus weer netjes wordt. En dat gaan we ook eventjes doen nu. Om hem te schuren, ik heb al een deel gedaan, gebruik ik dit dingetje. Dit is een schuur, ja, plankje eigenlijk, of schuur, een nagelveiltje eigenlijk zelfs nog. Het voordeel van deze is dat je hier een ruwe veil hebt, iets minder ruw. En aan de zijkanten zitten dan nog eventueel andere schuurgedeeltes. Dat loopt op van standje 2, standje 3, standjes 4 en standje 5. Waardoor je dus kan polijsten. Dus je kan zelfs ook voor polijsten gebruiken. Deze dingen bestaan ook voor modelbouw. Alleen zijn ze veel duurder en moeilijker aan te komen. En deze kan je gewoon voor 1 of 2 euro vinden bij een parfumeriezaak. En ze werken perfect. Want je kan lekker makkelijk overal bij. Je kan goed schuren. Beter dan een vijl. Veel beter dan schuurpapier. En zodra je de boel ruw geschuurd hebt, dan in ieder geval dat alle opstaande randjes en alle oneffenheden weg zijn, dan draai je hem om. En dan heb je iets minder ruw en dan kan je het een beetje netjes afwerken. Ja, dan wordt hij best wel mooi. Een gladder. Nou ga ik daar ook een experimentje even doen. In alle boeken en alle webpagina's over dit model heb ik gelezen dat het model gebouwd is of gemaakt is van een bepaald soort plastic, een bepaald ABS. En ik geloof dat ik dat ook in deel 1 over heb gehad. En uiteindelijk moeten er een hoop dingen gelijmd worden in het model. Dit is dus het eerste dat ik moet gaan lijmen, wat niet helemaal de bedoeling was dat ik het los had moeten halen. Maar dat is het eerste dat ik moet gaan lijmen. En nou zijn er verschillende soorten lijm die je kan gebruiken. Bij modelbouw gebruiken we normaal gesproken een speciale modelbouwlijm voor modelbouwplastic. Dat is een bepaalde lijm die zorgt ervoor dat het plastic zelfs een beetje smelt, waardoor het beter hecht. Voor dit model wordt gesuggereerd, of werd gesuggereerd, cyanacrylaatlijm, oftewel secondenlijm. Dat is een vrij duur grapje. Het is ook een beetje een lastig grapje als je grote dingen moet gaan lijmen, want het maakt enorm veel vlekken. Als je uitkijkt, gaat het bijna niet af. En de hechting is ook lastig, want bij normale modelbouwlijm kan je nog de boel een beetje manipuleren voordat het echt begint vast te lijmen. En bij secondenlijm, het woord zegt het eigenlijk al, zit bij een seconde of 2, 3 vast. Nou heb ik later gelezen dat het toch mogelijk moet zijn om met modelbouwlijm onderdelen van dit model aan elkaar te lijmen. Dus dat ga ik dan eerst maar proberen, want ik heb liever die lijm dan dat ik gebruik moet gaan maken dadelijk van cyanacrylaatlijm. De lijm die ik altijd voor model gebruik is Contacta. Het voordeel is, het is een goede modelbouwlijm en het zit een metalen naaldje aan waardoor je goed kan mikken. En het voordeel ook is, je kan het ook, als het eenmaal vast zit, kan je door het naaldje hier nog een beetje lijm aanbrengen in de kiertjes. Dus ik ga even kijken, zo te zien staat het bolletje staat daar, dus ik ga hem nu even kijken of ik geen vlekken maak. Oké. Nu even goed uitmeten dat hij op de juiste punt zit. Eens kijken, zo. Ik voel een lichte hechting, dus ik denk niet dat ik secondenlijm nodig ga hebben. Dus, Oké. Het is geen secondenlijm in ieder geval, dus het zit ook niet in één keer vast. Maar zoals ik al zei, het voordeel is, ik zie wat kiertjes hier ontstaan. En bij deze lijm kan je dus in die kiertjes een beetje in doen, in die kiertjes. En dan door de capillaire werking zuigt het zichzelf vast. Zoals ik zei, ik weet niet of dit gaat werken, deze lijm. Ik ga het gewoon proberen. Ik zie sowieso dat ik hier en daar toch wat kieren ontstaan die ik met putty moet gaan vullen dadelijk. Maar dat hou je dat nou eenmaal. En ik kan ook aan de onderkant nog wat lijm doen.
Nou, en dan een kwestie maar van goed laten drogen en kijken of dit hecht. In ieder geval even checken of die netjes zit. Of die goed in het midden zit. Dat zit die. En nu maar even afwachten. Oké, hij zit vast. Misschien hier en daar met een mesje nog eventjes de laatste lijm morsingen weghalen misschien. Maar ik heb hem eventjes een aantal uur laten drogen. En ja, je kan inderdaad zien dat hij gelijmd is, want er zit hier nog een beetje glimmend. Maar zoals ik al zei, het hele model krijgt sowieso natuurlijk een laag, nieuwe laag lak. Dus dat is een groot probleem. Er zitten nog wat kies hier en daar. Ik weet niet of ze op weg gaan werken, maar ik denk het eerlijk gezegd niet. Zoals ik al zei, er komt toch nog een laag lak overheen. Maar goed, dit is dus zoals hij moet zijn. Het raampje zeg maar, van de bovenste geschutskoepel. Ik heb begrepen dat de onderste geschutkoepel, die pas veel later geleverd gaat worden, dat daar dit onderdeel al los bij zit. Dus dat kan je zelf vastlijmen. Het is raar dat ze na al die jaren en al die informatie die ze hebben gekregen van lezers en kijkers en zelfs van de ontwerper van het model, dat ze niet intussen het zelf al hebben gerepareerd, dit probleem. Dat ze het nog steeds blijven verkopen met de verkeerde hoek. Maar de eerlijkheid gebied me te zeggen dat dit waarschijnlijk ook de enige, of het enige niet accurate is aan de hele Falcon. Dus ja, in afwachting van blad 5 zullen we het hierbij moeten laten voorlopig. Ik hoop dat blad 5 binnen een week toch op mijn deurmat valt. En anders dan heb ik nog wel een projectje nog dat ik even kan doen om de tijd te doden. Maar dat moet niet al te lang gaan duren, want mijn vinger is jeuken voor het volgende onderdeel. Nou, tot zover in ieder geval dus deze reparatiepoging. Dus als je even niks te doen hebt en zit te wachten op het volgende deel, dan kan je dit alvast gaan doen. Het rechtzetten van de geschutskoepel.